Je gaat beginnen. Je moet in het donker spelen, staat er. Met een hoofdtelefoon. Maar laten wij maar even een klein lampje aanzetten. Ja, zeg Voor de maar. zekerheid. In my heart and mind, I always return to Atlantic Island Park. Where's Mr. Bear? I haven't seen Mr. Bear, Callum. Oh, de hand is weg. Kom dat nou? Stay in the car. I'll go and ask information. Zo! Hoe snel die gaat, joh. Sensitivity even iets hoger zetten, zegt hij. Oh! Attention, patrons. The park is now closed. Gesloten. Please make your way to the car park at your earliest convenience. Employees, prepare the park for shutdown. Callum was born the day this place opened. This is his favorite place in the world. Oh, gezellig. Leuk voor je. Een beetje verkouden of zo? Ja. Wat gebeurt er nou weer? Lorraine. Lorraine. Don't blame yourself, Lorraine. People lose things all the time. Take a deep breath. Think about the last place you saw your son's teddy bear. Hey, stop! I think your boy just ran into the park. I'll unlock the gates for you. Voor de lucht nou, volgens mij is het toch? Zeg je? Voor mij is de lucht nou. Voor mij ging dat zo helemaal niet. Wait up there for mommy, Callum. This way, mom. This way, mommy. Bingo. Weet jij het ervoor? Atlantic is een park. Waarom is het Atlantic is een park? Ik kan gewoon blijven staan, neem ik aan. Oh, daar loopt hij, joh. There's special about the entrance to an amusement park. A line drawn between the real world and the world of whimsy within. On this side, the apathy of our everyday lives. And on the other, anything we might dare to dream. It's no wonder Callum ran back inside. I wouldn't want to leave either. Attention employees, the park is now closed. Have a safe journey home. Yes. Callum, I told you to wait in the car. En waar is die? Oh. Dat is snel donker. Hoor je ook zo'n raar geluidje, of niet? Elke keer. Ja, het ziet er lekker uit, dat paard is niet. The park. Okay. What happened here? We gaan wel even overal in, hè? Ja? Oh, welkom in het park. Oh, kijk waar die heen gaat. Kijk dat gezicht daar. Ren achter hem aan. Hoezo, laat hem lekker gaan, joh. Hallo? Hallo? Klop even aan. Waar? Ben je normaal? Come to mommy, Callum. Over here. Kijk ons gaan, kijk jou, hoor. Ik kan die manier even duwen hier. Ik weet. Zullen we daar naar binnen gaan of niet? Nou, ik weet niet.
Misschien stinkt hij wel uit zijn mond. Laat het omheen lopen. Now, sweetie. Come on, mommy. Ja, hij is binnen, hij is binnen. Yo, waarom moet het zo donker zijn? Too dark. I'm not going in there without a flashlight. Oh, zou moet weer een flashlight hebben hoor. Je pakt die lamp. Oh, kan niet, het is vast. Laat hier ergens misschien op een ding leggen, een flashlight ofzo. Oh, ik dacht dat iemand stond, hè. Waar die pop? Ja. Hoort dat? Gewoon konijn ofzo, joh. Hier. Hallo, mag ik nog klikken? Ik denk dat dit belongs to Calum. Oh, ik heb hem opgepakt. Dat is goed van Calum. Chad the chipmunk, huh? Just a drunk guy in a suit. Moet je plassen? Ik zat vast, joh. Moet je plassen? Ja. Hallo? Mommy needs to see you, Calum. Ja, kom van de wc af. This way. Waar is die dan? What's this? Wil je echt dat ik elk dingetje opraap of denk je van laat me liggen? Weet ik niet. Het belangrijk is, moet je ze oppakken. Het is niet zo snel te lopen. Yo, hoor dat geluid, joh. Hoor dat. Yo. Kunnen we ook in de attractie of niet? Dit is de... Calum, stay where you are. Kunnen we hierin stappen? Natuurlijk. Come on, mommy. Kan niet. Ja, misschien is dit de uitgang, misschien is dit de ingang. Ja, gaan stoppen, gaan stoppen. Ja. Yo. Het is wel een witte zwaan, het is geen zwarte zwaan tenminste. Ja, maar kijk, hier is al eentje gecrashed. Het dus wordt een gevaarlijk ritje dit. Hé, ja, leuk joh. Beetje rollercoaster tycoon-achtig nu, hè? Ja. En Ark? Tegenwoordig is het Planet Coaster, hè? Ja. Ken je het wel? Nee? Dat is ook attractie, man. Kijk, ik ga ook naar de computer. Huh? Kan je op computer? Ja, alleen de computer, ja. Lach in de kamer. Near a great forest, there lived a poor woodcutter, his wife and his two children. Nog niet zo eng, hè? Nee. A boy named Hansel and a girl named Gretel. They were very poor and had very little to bite or sup. Lachen? Oh. What will become? Is wel een beetje steeds met zijn hakbeltjes aan, hè? Ja. Die zal ons zo wel achterna zitten. I tell you what, husband, we will take the children into the thickest part of the forest tomorrow and abandon them. Nee, dat was een. No, my wife. Was een. I cannot do that. Controle had trillen. Then we will all fall starve, you fool. Hansel and Gretel overheard their parents talk. Maar ik snap eigenlijk ook niet waarom je in een attractie al gaat als je je kind kan binnen een pak. Ja, maar hij was toch hier naartoe gevlucht? En je kan hem roepen en dan hoor je hem. Dan zie je. Ja, maar ja, dan wacht gewoon totdat de attractie klaar is. Ja, maar ik wil hem zelf gewoon een keertje meemaken. Ja, oké. Ja, dat zei hij ook wel zin in heb. Nog foto. Veel foto. Kijk daar staat. Nee, dat is die beer. Ja, maar kijk, hij beweegt toch. Ja, weet je. Kijk, ze achter je. Kijk, die ogen. No more food that day. Yo, laat me staan daar. Hansel leaves a trail of white stones behind them as they pass into the woods. When their father leaves die them, kijken. The children oh, wait for him, kijk jou then heen. Follow the trail back to their parents' hij house. Volg me. Kijk eens achter je. Ga niet verder kijken. After receiving a thorough scolding from their parents for getting lost in the woods, the children are sent to bed without any supper.
Hansel tried to sneak out and collect more white stones, but found that the door was locked. Okay. Tomorrow I will take them into the woods myself, the wife told the woodcutter. Look forward. In the morning, their mother gave them a slice of bread and led them deep into the forest once again. Yo, alles begint weer te trillen. En dat hoort bij het verhaal. Dat hoort bij het filmpje. Hansel broke his bread into pieces and left a trail of breadcrumbs to lead them safely home. But hungry-eyed birds snatched up the breadcrumbs and his trail was destroyed. Abandoned by their parents and unable to find the trail home, the children wandered in the forest for 3 days. Zit daar boven wat of niet? The children stumbled into a clearing with an exceedingly strange house. En hoe groot was die grot, joh? Its walls were made of gingerbread, and its windows were panes of clear sugar. Hansel, desperately hungry, ran forward and began to nibble on the walls. Oh, wordt nu al een beetje eng, hè? An old woman emerged. Oh, daar is de uitgang dan. Of niet? Ja, joh. Ze gaat nog helemaal rechts, hoor. Huh? Nee, joh. No harm will come to you. But Hansel and Gretel stayed back. For the old woman reminded them of their cruel mother. You stand by the stool, didn't you? Children, don't be afraid. I have something for you. Zwang kan ook kind boe worden. Hè? Die zwang kan ook kind boe worden. Nee, maar... enormous lollipops. Oh, elektrische zwang, denk ik ook. Ja, denk ik ook. You see, nothing to fear here. Come inside. Ze kunnen ook wat muntjes in het water gooien, dus ook vaak. Ja, over de linker schouder, hoor. Weet je waarvoor het is? Nee. Voor het geluk. Kunnen we... Oh! Wat was het in één keer? Oh nee, was een goudvis. Oh, ze flipte helemaal. Goudvis? Vaak zijn we ook van die gekke vis in het water. Een goudvis? Cleaning her hut. Your brother will make a good mouthful, the old witch told Gretel. Once he is fattened up, I shall feast upon him. Daar moesten we nog net zien. Nee, daar is de uitgang, daar rechts. Ja, mooi. Time passed, and poor Hansel refused to eat, fearing the day that the witch would eat him. The witch, for her part, grew impatient. Maar ik heb nog steeds geen zaklampje. Eat your brother, Gretel. What? I will cook and eat your brother. And light the oven. Ja. But Gretel pretended not to understand. Jij gaat die kinderen opeten. Ken ze al niet, Hans Gietje. I do not know how. Where is the opening? Fool, the old witch said. The opening is here. Ik dacht, wat is hier? And she moved to show Gretel. Nu hoort je die heks erin. Als die heks opeten. Gretel gave the witch a shove. And the old crone tumbled forward into the oven. Gretel slid a large iron bolt over the door to the oven. Dank daarboven dan. Gretel freed her brother Hansel, and together they lit a fire beneath the oven. And though she screamed and begged, the children sat by the oven until her screams had stilled, and the witch was cooked. Because even children can't survive on sweets, they divided up the body of the old witch and ate her. Maar ik vond wel. Ik maakte maar een grapje, dat ze die heks gingen eten. Oh, echt? Ze gingen echt die heks eten. Voor mij is dat niet echt, hoor. Ik vond dit nog nooit... Oh, zo'n leuke attractie. Oh, kijk die zwaar. Hey, ze flipte me helemaal, hè. Zullen we nog een keertje doen, of? Ja, laten we die maar ze komt Ja, niet nog een keer. Nee. Ze komt nu een ander verhaal. Ja, ik denk het eigenlijk eerlijk gezegd niet. Nu wel Peter Pan. Piet Pan, of Piet Post.
Dan is toch maar eventjes. Gaat het nog? Nee, kijk, stap uit. Maar dan mogen we niet zien. Nee, dat is... Sweet. Ga daar een keer, hè? Sjolle? Nee, laat nee, toch niet? Laten we via deze kant nu een keer gaan. Ja, voor de verandering. Oh. Hansel en Gretel. I used to read it to Callum when the electricity was shut off. Oh, kunnen we even kijken waar we heen moeten? Welke kracht vind jij nog? The whole world against them. Waar zijn we nu? Ik denk hier onderin, hè? Ja, bij Tunnel de Taal. Ja. Tales. Tales. Even their own parents. Tales. I used to imagine that Callum and I were the kids in that story. Wat een octogon gaan. Mother and son, ja. But brother and sister. Voor mijn House of Horrors waren we net. Ja, ik denk dat we het beetje als laatste denk krijgen. We were always hungry. Een zaklampje vinden. Looking for our own house made of candy. Looking for the sweetness that could take the pain away. Hunger leads people to desperate, terrible places where the tree branches reach like claws. Where did you go? Where did you go? Hello? Hello? Come back. Hij zit erbij voor mij, hoor. Hè? Voor mij zit hij dom. Oh, een kutkind is het ook eigenlijk, hè? Ja. Come back, Callum. No. Slecht hier wandelen. Another accident. This place. Ah, hier moet wel een zaklamp in me liggen. Hé, hey, dit is die beer. Nee, dat is gewoon een teddybeer. Ja, die waren ze al kwijt in het begin. Pak even de noot. Je hebt hem al gepakt, of niet? Oh, je hoeft het... Je moet gewoon lezen, joh. Het is een leuk verhaal dit, maar ja. Hij wacht gelezen. Oh, man. Hoor je dat? Ja, maar hoezo vallen die stenen ook naar beneden? Ja, dat door de wind, denk ik. Daar is die, hoor. Nee, dit is de Octorion. Ja, hou ik even een ritje maken, denk ik, toch? Ja, ja. Leukje. This old thing used to make the blood run to my head. Hey, a lump. Make me dizzy. Oh. The guy just snapped. Those poor kids. Kan die lamp niet pakken, joh. Ik wil hier wel een ritje maken, hoor. Kijk die oudjes, joh. Lachen. Trappie toes. Right, kijk hier. I can't get on while it's moving. Oh. Een paar klikjes had hij zelf wel stil, toch? Ja, hoe moet je dan aanzetten? Dat weet ik ook niet. Dan gaan we weer. Maar hoe is die aangehangen? Ja, dat is vraag ik me wel af. Er staat iemand in het hokje nu. Ja. Yo. Wat is dat? Huh? Ja, wat was dat? Je gaat graag die speed op. Kan je zelf besturen of niet? Nee. Nou, oh, hij laat hem helemaal op hol slaan, hè. De controle trilt is een gek, hè. Ah, het is hard trillen. Oei, joh! Wat is dat? Denk is die weg. Oh. Viel of zit nog wel mee, toch? Even kijken in het hokje. Nou, hij is er niet. Huh? Hij is er niet meer. Gauw weg hier.
Waarom twee? We komen hier vandaan. Nee, we komen. Ja, we kunnen daar. Ja, we komen aan de overkant vandaan. Ja, ja. We kunnen daar of daar? Gewoon hier. Deze? Ja. Treachery hides in thoughts. Treachery that lashes like a whip. Daar gaan we ook even in, hè? Ja, ja. Leuk om het park kijken. The first time I saw Callum, my thoughts betrayed me. I looked down at this wrinkled, red, bawling thing and I thought, is that it? We build our world from expectations and the world that I had built for Callum was no different. He was so real, so there, and so far from my expectations. Ja, bumper cars. Botsautjes. Ja, en eerst komen we ja, bumper cars, en ook nog de rollercoaster. De rollercoaster, de Ferris wheel en de Sideshow Alley. Ja. En dan als laatste gewoon de house. Hieronder is ook nog wat. Oh, dat is gewoon de ingang van het park. Entree. Toen gingen wij denk ik naar links. Ja, we gingen rechtdoor naar links helemaal. Ja. En maar rechts was dicht. Ja? Want dit, rechts was dicht. Ja, ja. Bij het hek. Oké, laten we de botsauto's. Kunnen we hier naar binnen? Het raam is open, dat toch? Zoveel tekst ook, zoveel informatie. Jote! Waar zat ze achter? Ga je weg snel? Nou? Yo, wat was dat joh? Yo. Mijn hart hè? Gewoon onverwachts hè? Hier ga ik ook even met een boogje omheen hoor. Ja, botsautjes. Lachen. Dat is altijd een van mijn favoriete attracties. Ja. Dan gaan we daar, dan gaan we naar. Is dit de ingang? Constant crashes in 80s music. Guess it floats someone's boat. Laten we hier gewoon ingaan. Ik pak wel deze anders. Ze hebben wel steeds jeuk aan het hoofd, denk ik. Ja. Hoofdluis, denk ik. Wat is dat, joh? Maar kunnen we hier ook een ritje in maken, of? Hoe krachtig ik ben, joh. Zeg dat? Ja. Zie, moeten we hier aanzetten. Oh, het hokje is gewoon leeg. Moet je iets nog bij die auto doen? Want daar is omdat. Ja, maar nee, ik was het ding weg. Daar is de achtbaan, daarachter. Daar is er wel eentje aan. Die gaat net uit als we erin gaan. Kijk, kijk, kijk. Wat ligt? Moet je ook schokken. Wat gebeurt er nou weer? Ik kon geen kant op, hè? Maar laten we die kant wel op gaan. Shadow. It's a matter of public record that I am a failure as a mother. Once, when Callum was very small, I left him asleep in the car while I ran an errand. I don't remember what it was. When I came back, the sheriff was standing next to the car, watching my boy through the window. I didn't like what I saw in his eyes. Judgment. He wrote me the ticket without saying a word, just the scratch of his pen on the notepad.
when he gave it to me. Our eyes met. I know what you're going through. My daughter, Helen, she just gets some help. Help was a bolt of lightning. Help was 1,000 volts surging through my veins. Help is agony. I'd rather die. I wanted to scream. I'd rather you pulled your gun and shot me. But instead my mouth said... Jawel, dat ze echt heel veel praten. Ja. Nou, die misschien al zakken. Een broodje tussen of zo. Ik zag daar wel een beltje liggen als het goed is. Heb je op de grond? Zie je dat? Een bel. Hola, kom een kind. Kunnen we niet even die buis meenemen voor self-protection? Gaan we gewoon even een ritje maken. Ja. Hoppa. Oh. Zal we eens even zacht zetten? Drukken. Ik schrok, hè. Ik denk, er staat hier wat, toch? Zo komt weer zo'n man. Je moet bij die dingen erin. Ja, maar ik dacht, misschien kan ik er zo inlopen. Laat even van het uitzicht genieten, joh. Maar ik heb nog steeds geen zaklampen. Ja, maar ik vind het ook raar dat Dutch niet dicht is. Ja, dat is, weet ik ook niet. Nu is alles te benauwd ofzo. Oh, dat is wel apart. Zo zit hij met een paar man. Lekker damp allemaal. Allemaal lichaamsappen. People come into your life for a reason. Dad used to say that before mom ran off. After that he mostly just drank. Things were different for Don and I. When we met, oh, I was sweeping the floor at Susie's diner. He came in with some workers, but he didn't try to flirt or cop a feel like the others. He just ordered a coffee and sat there, watching me. When my shift was over, he offered to walk me home. I don't know how to describe that walk. We talked and laughed and eventually kissed. It felt like love. Ik moet eerlijk zeggen, tot nu toe is het niet erg eng. Nee. I can't tell you if Kelly was made that night or one of the ones that followed. But I think it has to be that night. That one perfect night. Don and I moved in together, but... Then, well, he died. Hey, ik hoef haar verhalen allemaal niet te horen. According to the supervisor, his safety harness failed when he was working on the top of the Ferris wheel. Don was there one moment, and then gone. Sometimes people leave your life for no reason. I was 3 months pregnant with Callum. Fairy tale fucking over. Ik denk dat straks als we in dat spookhuis of zo in moeten, dat daar gaat gebeuren. Kijk even dat hokje vast voordat iemand staat. Hé, hey, wie is dat? Oh, dat was ook die. Die wist je nog die in, ook, in die. Ja, die octopus. Octopusje. Maar wel aan, dus is aan het trots. Ah, hij is die ghostje, hè? De kaart kijken waar we heen gaan. Op de kaart. Anders gaan we nu naar... We moeten eigenlijk naar de rollercoaster. We moeten eigenlijk dit rondje nog, die hoek toch nog? Ja, dan gaan we nu toch gewoon zo naar de rollercoaster en dan gaan we dus... Side wall. Maar hier heb je ook weer zo'n gek pad. Kan je hier ook op of niet? Oh, dit was het. Dat was hem. Spannend, hè? Nou, dat is gewoon dat vind ik echt leuk. Overhoud even. Even tussendoor. Ja, dit is normaal lopen en dit is rennen. Wel lekker verschil wel. Ja, heel erg. Oh, hier kunnen we zeker weer niet door. Hey. Oh, we kunnen er weer door. Top. Ik heb niks te zeggen. Van de handen eigenlijk. Ja, toevallig ook wel op dit moment.
Voor mij is het hele park gewoon één attractie helemaal. Hier komt wel de achtbaan, of niet? Nee, dit is nog die bumpercars. Ja. Wat is dit dan? A lot of people idolize their children. You hear them talking about their kids and just the way they talk, their fucking voices make me want to vomit. My angel likes to read, and little Johnny is so good on the piano. Fuck those people! You give up 9 months of your life carrying them, you traumatize yourself, giving birth to them, and then you spend the rest of your life as their slave. Wiping asses, mopping up piss, feeding them, little life-sucking monsters who take and take and take until... We all go insane. Any parent who pretends otherwise is just dishonest. It's called choice supportive bias. I am honest. Mooie baardjes, Katori. Really grinds my gears, and he owes me everything. Everything. Hoop dat die man met hoed die weer aan wil zetten voor ons. Fuck right. If I just abandon him.